Zo maak je deze luxe goudfolie paasornamenten. Trek eerst een ei-vorm met een embossing pen over op de folie en knip het daarna uit. Leg een afgedrukt patroon, deze heb ik op Pinterest gevonden, op de folie en ga er voorzichtig overheen met de embossing pen. Haal het patroon weg en trek de lijnen nog een keer na op de goudfolie, zodat het extra goed zichtbaar wordt. Maak tot slot bovenin een gaatje en plaats eventueel een zeilringetje als je dat hebt. En even aandrukken met een tang. Rijg er een touwtje doorheen en hang ze in je paastak. Ik vind deze ornamenten zo goed gelukt.